Welkom bij een nieuwe video. Zoals jullie misschien de vorige keer al hebben gezien, waren we al een heel stuk verder gekomen met het demonteren van de Polo. Vandaag gaan we dus verder en eens kijken hoe ver we dit keer komen. Veel kijkplezier! De kabel van de brandstofpomp die krijgen we er nu even niet af. Daarvoor heb ik nog eventjes wat dingen nodig van mijn werk. Dus gaan we deze eraf halen. Ik heb deze er nog even afgehaald. Die zijn voor de hoedenplank op te hangen. Nu gaan we deze kapjes eraf halen. Volgens mij zit hier zelfs nog kit. Perfect. Oei, deze is een stuk erger aan toe. Kijk deze roestplek. Deze moeten we gaan repareren. Nou, dat komt wel goed. Nu ga ik alvast dit dashboardkastje uit elkaar halen. Nou, dat is niet zo heel moeilijk. Gewoon überhaupt heel die auto. Het slaat echt nergens op. Moderne auto's ben je überhaupt echt super lang mee bezig. Alles zit goed vast. Hoppa, weer een onderdeel eruit. We gaan nu deze eraf halen en dit kapje. De rest laat ik nog heel even zitten op het dashboard, want ik wil hem nog eventjes rijdend houden. Dan kunnen we zo meteen alvast de grill loshalen. De voorbumper kan er alvast af. En de koplampen. Oké, die lag op de grond. Ik heb hier een mooi zakje dashboard. Daar kunnen de schroefjes in.
zei net dat we de voorbumper en de koplampen eraf, de grill en de koplampen eraf kunnen halen. Maar ik bedacht me net, ik heb hier nog zo'n sierstrip zitten. Die kunnen we eraf halen. En het voorste tapijt kan eruit. De stoel van de bestuurderszijde laat ik nog even zitten. Die is er ook zo uit, dat is ook geen probleem. Maar ik moet hem nog de trailer afrijden en ik hou hem gewoon nog eventjes rijdend. Dat is gewoon makkelijk. Dus ja, laten we eerst deze strip even losmaken. En dan het tapijt eruit halen. Oeh. Kijk, dit is de strip waar ik het over had. Die zit maar met 4 schroefjes vast. Dus dat hebben we zo voor elkaar. Hij is nog te strak om met de hand te draaien. Corné had dit schroefje voor mij even eruit gehaald. Want hij ging zo zwaar dat ik het echt niet voor elkaar kreeg. Dus deze strip is los. Die leg ik even hiernaast. Dan gaan we nu deze strip loshalen. En als we deze 2 los hebben, dan kunnen we in principe heel het tapijt eruit halen. Zo. Ik heb het tapijt hier al gedeeltelijk losgehaald. En kijk eens wat ik daar vond. Oepsie. Kijk, ik had hier al stukjes eruit gehaald. Maar dit is dus een flinke gat. Ik had zelf alvast de clipjes van het tapijt losgemaakt, want het was echt een lastige klus. Dus ja, nu kunnen we het tapijt eruit halen. Ik ben benieuwd wat we tegenkomen. Op zich, de linkerkant ziet er wel aardig goed uit. Hier begint hij een beetje bol te staan. Dus ik geloof dat hier ook gewoon dat deze kant ook gewoon aan de beurt is. Maar deze kant, de rechterkant, is er wel hard aan toe.
We hebben wat te doen. Nu de bekleding aan de voorkant van de Polo eruit is het tijd om de voorkant uit elkaar te halen. We beginnen hier met de grill. En daarna, als ik erbij kan, want dat is best lastig, gaan we de bumper eraf halen. Jippie! De grill is er nu af en ik kan nu de koplampen eraf halen. Dan zie ik hier zo een kruiskop. En aan de andere kant hier zit ook een kruiskop. En hierboven, hier tussendoor, ja, je ziet het niet zo goed met deze camera. Maar die gaan we loshalen. En ja, jongens, motorruimte is niet de mooiste. Ook is hier een bout afgebroken van de motorkapsteun. En daar kom je zo lastig bij. Hoe we dat gaan maken, geen flauw idee. Maar voor de APK was het al afkeur. Want 14 mei 2022 verloopt de APK. En ja, nu was echt gewoon mijn idee van het is klaar, hij moet gemaakt worden. Dus ja, daar gaan we nou mee beginnen. Maar als eerst doen we de schroefjes in het zakje. Deze kan nu bij de voorraad met onderdelen. Dan gaan we nu de koplamp eruit halen. Ook hiervoor hebben we straks weer een zakje nodig. De koplampen zijn er nu uit. Zo te zien is dit lampje gewoon helemaal kapot. Kijk, het is helemaal grijs geworden. Om de bumper eraf te halen zit hier, daar zit een moertje, die moet los. En helemaal daar beneden tussen zit dus ook een moertje. En die uitdaging gaan we nu aan.
kijken. Oh, kom er echt niet bij. Herken je dat? Dat als je met een raad draait, dat hij heel soepel gaat. En dan ben je aan het draaien en dan heb je echt loodzwaar. We zijn bijna. Oh, nog steeds, ja, hij is er bijna af. Serieus. Hij is er echt bijna af. Oh yeah. Oh. De knipperlichtjes. Tadaa! Zoals jullie zien is de grill eraf, de koplampen zijn eruit, de bumper is eraf. Aan de voorkant kunnen we nu even niks doen. We kunnen de ruitenwissers er nog afhalen en de spiegels. Ja, laten we dat ook nog maar even doen dan.
Ja, kom ik eraan. Dat is 1. Ik pak even een... Ja. Daar zijn de wissertjes. We gaan nu nog even de spiegels eraf halen en dan hou ik het zo voor vandaag. Dit vind ik altijd wel zonde. Die kapjes die worden altijd kapot gemaakt. Wow! Die zat goed vast. Zo, het kapje doe ik er weer op. Of zo goed als erop, dat de schroefjes niet kwijtraken. En dan hebben we nog een spiegel. Wow. Deze is weer met boutjes. Even een ratel pakken. Ook bij deze doen we even het kapje er weer op, zodat we de schroefjes niet kwijtraken. Maar ja, misschien dat ik toch nog wel andere schroefjes gewoon voor alles wil. Maar dat zien we tegen die tijd wel weer.
Ik ga nu met jullie even een rondje om de auto heen lopen, want we zijn echt wel ver gekomen. Hier. De bumper is eraf, koplampen zijn eruit, de grill is eraf. Ik zie dat ik hier nog een sleutel heb liggen. Ruitenwissers zijn eraf, spiegel. Kijk hier, helemaal leeg. Rechterstoel heb ik eruit gehaald, voorbekleding, achterbank, hoedenplank, deurpanelen, 2 bakjes van het dashboard. Dan gaan we naar achter, achterlichten, achterbumper, kentekenplaat. Ik zal vast nog wel wat vergeten zijn, maar we zijn ver gekomen. Ja, ik hoop dat jullie het een leuke video vonden. Wil je nou nog meer video's zien van de restauratie van mijn Polo? Ga abonneren op mijn kanaal. En ja, tot de volgende video.